Een ijs- en patisseriewinkel die de dwarren iepent in deze coronatijd, waarop het stuit juist een soort ondernemers haar hun dwarren tijdelijk sluiten moeten vanwege de lockdown. Het is opvallend, maar dacht wat Wiebe de Jong, de eigenaar van de nieuwe winkel wie in Dokkum het on. Op woensdag 16 december om 12 uur ging de winkel voor het eerst iepen. Het is een mooie kans voor mij om zeg maar, dit zo te beginnen. En ik verwacht sowieso deze december verwacht ik nog wel aardig toerisme natuurlijk. Het is nu inderdaad een hele barre periode dat de winkels dicht zijn. Je hoort, koek de opening wie ik net heel spannend. Ik had al genodigd en die ga ik al bellen. Puur echt zeg maar om respect voor de mensen, zeg maar die ondernemers die juist het waren tegen moesten doen. En dat ik joh minder de waren niet bij mij doen voor afhaal, zeg maar. Daarom ga ik het echt maar zo iets mogelijk houden. Net sinds de wintermoan en dat het keepje van een koude ijsko net heel gebruikelijk is met deze temperaturen, had het Wiebe net zien houden om zijn nieuwe winkel in Hartje Dokkum te openen. Het is net alleen nog ijs, maar ik kan natuurlijk ook mijn chocoladeproducten, de bonbons, de truffels en de chocoladerotsen. Zeg maar dat ben meer eigenlijk de producten voor de crisis-dagen. En natuurlijk had ik ijs staan die ik verkeerd op mijn webshop. En dat is voornamelijk echt voor de crisis-dagen en dat rent wel aardig terug bij de bestellingen. Het ijs zelf, zeg maar, daar verwacht je nog even zwaar op, maar van december zeker wel. De coronacrisis en de onzekere tijden maakt je de naar je eigen net snel benauwd. Zie naar de toekomst en wat er mogelijk is op de lange termijn, is de insteek van deze jonge ondernemer. Mijn producten, zeg maar, ken ik het in principe het hele jaar leveren. Daarop achtergrond, ik lever ook aan horeca. Dus ja, er zit altijd wel een beetje flow in. En ik denk zeg maar, zelf van dat we wel het positieve erin zien, maar we moeten gewoon vooruit zien. En we moeten net blind staan op inderdaad van in de dip van de corona waar we nu in zitten. Maar ja, ik zit zelf wel een beetje in mijn kop van we moeten vooruit. En ja, dan komt het eigenlijk altijd wel goed.